In Friesland binnen prachtige boetenplaatsen te vinden. Ze weerspiegelen de grutske geschiedenis van de provincie. Er is een heel soort moois te zien. In de gebouwen lieken goed als in de tuinen en parken. De eigenaars, haar maaiwerkers en de vrijwilligers onderhouden deze bijzondere pronkjes, maar een soort leefde voor de toekomst. Op Vogelzangstaten binnen vrijwilligers aan het werk in het huis, onder leiding van Jan Willem Zwart. In het duistig leven werkt hij bij natuurmonumenten. Maar in zijn vrije tijd is er oppervrijwilliger op deze historische boetenplaats. Hier op Vogelzangstaten hebben we 16 vrijwilligers. Variërend van rozenverzorgers tot mensen die in het depot zaken doen. Maar ook gewoon balie-vrijwilligers. Over het algemeen zijn dat wat oudere mensen. Maar tegen enthousiast en het rint fantastisch. Je tijd zie de eigenaar van een boetenplaats een soort personeel in dienst. Dat is tegenwoordig net meer te betalen. Vrijwilligers doen nou het werk. En dat kan van alles wezen. Ze zijn echt alleen nog om te bezichtigen. Het is net meer dat ze nou nog beroemd worden. Een chemiché. Maar dat droegen ze niet bij smoking, maar dat droegen ze bij jacket. Ja. Nou, we hebben zojuist een aantal dozen van de zolder gehaald. Dit zijn zuurvrije dozen. Daar wordt alles in het archief opgeborgen om het beter te bewaren. Maar dit zien wij ook nooit hoor. Het ligt allemaal boven op zolder. Oh, kijk eens. Kleur. Oh. Oh. De reden om vrijwilliger te worden is voor elke nie en weer oors. Ik ben hier gekomen toen mijn man dus ernstig ziek was en is toen overleden. Ik ben hier door de mede-vrijwilligers leuk opgevangen. Kon hier mijn ei kwijt. En het is heel plezierig. Het is heel gezellig. Hele gezellige groep. Ja hoor. En we mogen zelf aangeven wanneer we kunnen en wat we willen. Ja. En dan staat er hier zo'n prachtige doopjurk in. Het is helemaal met de hand gemaakt. Alles met de hand gemaakt. Ja, dat was toen zo. Het is een lijfje. Wat voor Vogelzangstaten hield voor haast alle historische boetenplaatsen. Zonder vrijwilligers zou het onmogelijk wezen dit cultureel erfgoed in stand te houden. Vrijwilligers zijn voor u tegenwichtig. Eigenlijk zouden we er net zonder kunnen hier op Vogelzangstaten. Wij hebben ze echt nodig. En als je ziet hoe enthousiast ze binnen voor het erfgoed wat we hier hebben, ja, dat is hartverwarmend. Ik ben Bali-medewerker, dus gewoon 's middags rondleidingen. En 1 keer in de week doe ik hier al de infraroodlicht, UV-licht meten en bijhouden. En als de tuinman hulp nodig heeft, ja, dan help je ook. Ja, het zijn allemaal mensen met dezelfde passie. Jonken de verste vrijwilligers die er het hele jaar binnen, binnen ik vrijwilligers die het maar 1 of 2 keer in het jaar komen voor speciaal werk. We hebben een tal van vrijwilligers, dat zijn mensen die dat individueel doen. Maar we komen soms ook in groepen. En een van die groepen is altijd de Natuurwerkdag. Dat is de eerste sneu van november. En dan helpen de scoutinggroepen hier uit de omkrieten helpen ons mee om takken te slepen en de boel op te roeien. En het is heel prettig om Maaienwander de leefde voor het landgoed en het huis hier uit te dragen naar Boetenta. Maar ook hoe wichtig het is om een landgoed als deze in staat te houden. Matten Staten had het beheer van de tuin uitbestegen om vereniging Het Frieske Geer. Ik zei werk je zo volle mogelijk maar vrijwilligers en ik daar ben ze onmisbaar. Een van hen is Johan Tamminga die het werk coördineert. Vrijwilligers zijn heel belangrijk, want er zullen net wekelijks werkzaamheden gebeuren kunnen. En dat is juist het punt hier bij de Staten, dat we wekelijks alles bijhouden. En dat hoeft er net een hele week lang, maar 1 maandskoft of 2 maandskoften is al heel wat. We hebben periodes en minder pieken van werkzaamheden. Nou, en dan is het mooi dat je maar een soort mensen binnen, want dan kun je het in 1 keer afwerken.
Dus wij kunnen er net zonder, nee. Want dan moet er meer uitbesteed worden. Wij besteden nooit wel grote klussen uit, via het Frieske Geer. En dan zijn wij behulpzaam. Maar dan zou dat dus vaker door andere partijen gebeuren moeten. Dus wij kunnen er net zonder, nee. En wij hebben hier wat een ongedwongen sfeer. Van net domos dit of domos dat, nee, wat kist ook doen. En hier een keer wat zwitter werk doen en de oren wat lichter werk, nou, en dat rent als een trein. Het vrijwilligerswerk is belangrijk voor de boetenpleats. Maar de meesten die het werk doen, hellen er zelfs ik een soort voldwaning uit. Je bent altijd bezig om een boel bij te houden. Nou, echt die grote dingen, dat wordt vaak wel meer, want dat kennen wij ook niet. Dan wordt het te intensief. Maar echt, net zoals de paden, de meubelballons en de boel wordt opruimen en zo. En dan verbaas je je erover wat je dan mooi aan de presteert. En elk seizoen is weer anders. Dus dat je ook een hele grote voldoening om je dan in eigen dorp zo'n mooi park te hebben. En daarom is dat ook mijn doel om bij te dragen aan het park. Ja. Dit is in uw dorp. Ik wist er het eerste meer van. En na mijn pensioen, ik dacht, goh, ik wil er meer van weten. En best vrijwillig te worden. En met een prachtige groep mensen. Elke tonzittemorgen is het hier een feestje. Echt weer. Maar een hichtepunt koffiebreaks. Jongens, wil je mensen eerst nog een kopje koffie hebben? Dan mag ik even weten voor hoeveel mensen mag ik bouwen. Het is ham of cheese. Het vrijwilligerswerk werken twee kanten op. De boetenpleats wordt onderhouden en de vrijwilligers, die het vaak uit de omkrieten komen in de kunde met nieuwe mensen. Er ontstaan zelfs vreugskippen. Nou, die stap even heel bij. Al je verschillende mensen. En dan, ja, wij delen de lief en leed en we worden helemaal verwend. Ja, het is een van mijn hoogtepunten van de week. Een boetenpleats is ook een goed plak voor leerlingen van vakopleidingen om ondervinding op te doen. Wat je hier zegt, dat zijn leerlingen van de Noordwind. En daar zijn wij heel blij mee, want die moeten in de praktijk oefenen met de bosmaaier en soms met de kettingzaag. En wij hebben heel soort van dat soort werk. En die jongens die vinden het dik mooi om te doen. Die hier lekker boeten ondergaan. Dus zij kunnen altijd komen. Op Vijversburg stiert een kos met bijzondere cactussen. Alle waasjes komt een groep enthousiaste vrijwilligers bij elkaar om ze te verzorgen. Ja, het hoofddoel is, krijg de boel in bloei en presentabel voor degenen die daar belangstelling voor hebben. En er zijn een grote mensen die het mooi vinden. Nou, en daar doe je het voor. Hulde aan alle vrijwilligers die de kosten van het onderhoud beheersbaar houden. Zonder haar zou het heel dreig wezen de boetenpleats in stand te houden. Gelukkig jouwt het haar zelfs ik een goed gevoel. En dat is op Dekema-Staten net oors. Ik ging eens een keer fietsen en ik zag Dekema-Staten en ik vond het zo prachtig. En ik werd er een beetje verliefd op. En toen dacht ik, hé, ik moet daar wat doen. En ik doe het met plezier. Ik ben hier ooit teruggekomen via de vrijwilligersvacaturebank. En ik heb geen tuin meer, dus ik denk, nou, dan kan ik toch weer in de tuin werken. En dat vond ik altijd wel leuk om te doen. Mensen vinden hier een plek, dus mensen die buiten het arbeidsproces geraakt zijn of mensen die gepensioneerd zijn en die eigenlijk zoiets hebben van nou, ik wil wat te doen hebben. En dan de gezelligheid met elkaar, dus het is meer. En soms dan kunnen mensen na hier een tijdje in het ritme gekomen te zijn weer doorstromen naar een baan. De boetenpleats is blied met vrijwilligers en zij ben ik weer blied met de boetenpleats. Een mooie wisselwerking, vind ik het Old Burger Weeshuis, de eigenaar van Dekema-Staten. Ja, als je een staten zonder vrijwilligers hebt, dan doe je de deur op slot en dan heb je een staten die er staat, maar verder geen functie in de maatschappij heeft. Het is voor de maatschappij, niet voor ons, maar voor de gemeenschap. De meeste boetenpleatsen redden het nou nog op met subsidies. Het organiseren van activiteiten en, net te vergeten, de vrijwilligers. Maar hoe komt het in de toekomst? Daar gaat de volgende aflevering over. En hoe oud denk je dat hij is?
denk 30 jaar.